in het Wilde Westen leeft een eenzame cowboy. En hij is een van de beste. Het is soms wat druk in de saloon, maar onze held blijft altijd kalm. En zal nooit een vlieg kwaad doen. Op zijn trouwe paard draaft hij over de uitgestrekte prairie. Geniet van de eenzaamheid en houdt niet van herrie. Lucky Luke, de schrik van elke bandiet. Lucky Luke, oh nee, bang is hij niet. Lucky Luke, en hij schiet sneller dan zijn schaduw. Een dubbele dosis Daltons. Crooked Creek. 712 inwoners. De laagste criminaliteit van het Wilde Westen. 2 dronken cowboys gearresteerd in de laatste 8 jaar. Dan gebeurt er zeker nu iets heel unieks in de Crooked Creek. Kom mee. Oh, wat zo. Ga je emigreren? Huh? Als de Daltons er zijn, gaat de sheriff op vakantie. De Daltons? Als je ons gaat neerschieten, vegen we deze stad van de kaart. Oh, oh. Jotem! Kijk aan, dat is onze sensationele Lucky Luke. De laatste held van het Wilde Westen. Poepoe, wat een eer zeg. Mogen wij ons even voorstellen? Joseph Looney, tot uw dienst, heer. En dit is Gilliam Looney, Jackson Looney en last but not least, Everett Looney. Ja, wij zijn dus de Looney-broertjes. Grote toneelspelers. Wij doen hier voor u een van onze gevierde, ongeëvenaarde dramatische interpretaties. De gevreesde Dalton-broeders. Je speelt een gevaarlijk spelletje, Joseph. Ach, wel nee, mijn vriend. Oeh. Dit zijn geen echte kogels, maar losse fladders. Zonk je toch mooi even in? Geen moment. Een oude Dalton-kenner als ik ziet die dingen. Bovendien, je praat anders. Oh ja, we hoorden gelijk dat het 4 acteurs waren. Vanaf de eerste seconde was het helder dat jullie de echte Daltons niet zijn. Ja, we speelden het spel mee door te doen alsof we bang waren. We zijn niet zo dom als we eruit zien. Dat laat onverlet, dames en heren, dat u heeft genoten van dit matinee-entertainment. Geef ons het genoegen even rond te lopen en u te vragen om een bescheiden bijdrage. Bravo! Ga zo door, man! Geweldig hoor, een team voor make-up. Kom maar mee, ik help wel even. Kom snel weer terug. Jullie zijn van harte welkom in Crooked Creek. Nep Daltons, alsof de echte alleen niet genoeg zijn. Dit kan zo niet langer doorgaan, Joe. Nee, overdag al maar stenen bikken en dan de hele nacht tunnels graven. Ik ben een gebroken man. Dit is nu de 22e tunnel alweer en we komen steeds weer bij onze cel uit. De grond begint eruit te zien als een gatenkaars. Hoe mag ik wat? Ik heb trek. We blijven net zo lang graven tot we hier weg zijn, begrepen? Misschien zijn we daar net wel iets te fanatiek geweest. Kom mee, het is nu of nooit! Alarm, groot alarm! De Daltons gaan er weer eens vandoor! We zijn vrij! Eindelijk vrij!
gaan naar het noorden, meneer Luke. En u? Naar het zuiden. Wel, een goede reis. En wederom hulde voor uw bijdrage aan onze mooie show. Lucky Luke! Lucky Luke! Er kwam een telegram voor je. Dat nog. Top, sheriff. Jolly, dit bedenk je toch niet? De echte Dalton zijn ontsnapt. Oh, waar heb ik die woorden eerder gehoord? Jolly, op! Oh, wat nu weer? Wat krijg? Die waren toch vertrokken? Hey, wat hebben die lui hier? Ze horen bang te zijn. Hé, hey, we zijn de Daltons! De Daltons! Ze worden elke keer leuker. Ze gebruiken dit keer iets echtere kogels voor een iets meer realistisch effect. Genoeg praat hier met het geld. Er ligt ook nog genoeg goud onder mijn matras. Accepteren jullie ook een check? Jullie gaan bijna weg zonder mijn horloge. Er wonen hier alleen maar aardige mensen, Joe. Hier hebben jullie de sleutel van de bankkluis. En probeer hem niet weer te verliezen. Ik weet de kluis, mijn leven. Het zijn de laatste zakken. Oké, we smeren hem. Zeg, blijven jullie lunchen? Huh? En wederom zeer overtuigend, jongens. En we hebben zo goed gewerkt naar het accent. Geen slis, heel professioneel. Ja, dit keer minder dialoog en meer ruimte voor actie. Die komen zo wel weer terug. Ja, maar ze doen nu nog even net alsof. En daarom lijkt het ook zo echt. Het was leuk zo. We staan hier nu al een paar uur. We weten het nu wel. Ik zeg het niet graag, maar volgens mij zijn we beroofd. En ik gaf ze de sleutel. Wat een sukkel, een sukkel, een sukkel. Waarom waren ze niet bang? Waarom, waarom, waarom? Belangrijker is dat we rijk zijn, Joe. Nee, niet waar. Belangrijker is de angst. We zijn de levensgevaarlijke Daltons. Als de mensen niet meer bang zijn, dan zijn wij niks meer waard. Hey, moet je daar eens kijken? Dat ruikt de buffalo steak met 20 meter vetrand. Oké, we gaan ze bang maken. Ik heb behoefte om weer eens normale mensen te zien. Geen spoor van de Daltons. Dit voelt als een wilde ganzenjacht. Ganzen zijn best lief, zeg. Zullen we even pauzeren? Hey, cowboy. Wil je ons alsjeblieft losmaken? De Daltons zijn er vandoor met onze geweren en onze paarden. We mochten alleen onze kleren houden. Precies. Die waren veel te groot voor ze. We hebben gewoon geluk gehad. Degene die ik zie bewegen, pomp ik voor met lood. Is het niet zo? Dat zijn wij, kijk. Nou begin ik te begrijpen waarom die flapdrollen niet in hun broek poepten vanmorgen. Oh jongens, wat warm onder dat masker. En vervolgens gaat de echte pret nog komen. Genoeg pauze, aan het werk. Zo, dus daar hebben we de tweede Dalton. Jullie zitten goed in de shit, mannen. Dus jullie gaan precies doen wat ik jullie zeg, begrepen? Anders. Maar wat moeten we dan doen? Ga ik nu even uitleggen. Ze gingen er vandoor. En ze namen alles mee. De Daltons zijn in het noorden gesignaleerd.
De Daltons zijn in het westen gesignaleerd. Wow. Huh? De Daltons zijn in het zuiden gesignaleerd. De Daltons zijn in het oosten gesignaleerd. Luc, dit zijn mijn hulpsheriffs, de gemoederskompas. Echt geweldige tips, heren. Ik voel me een grote stomkop. Stilte, stille apen. Ik probeer te werken. Morgen slaan we hier toe. Hier en hier. We hebben de bank in Mayfield geleegd. Heel simpel. En wij net Rochester en Maidstone. En ik pikte een lekkere lolly bij de kruidenier. Vier banken in één middagje. We overtreffen onszelf. Dat zijn twee Dalton-bendes voor de prijs van één. Mijn plan werkt als een tierenlier. Wij zijn ordinaire criminelen. Hou alsjeblieft op met janken, roodharige, slissende slapjanus. Je hoeft niet gemeen te worden, hoor. Ja, jullie slepen ons al onvrijwillig mee in jullie schurkenstreken. Wij loonies zijn artiesten, geen kajotjes. Wanneer gaan we nou eten? Een uitstekende vraag, zeg. Wij weigeren verder mee te werken. Oh, zeg, de meeste goede acteurs kunnen vaak ook redelijk goed dansen. Waar wachten jullie op? Oh, het spijt ons, Joe. Mag ik één limonade, alsjeblieft? Huh? Oh. Alsjeblieft, cowboy. Huh? Is er iets? Nee hoor, dit gaat al. Eén limonade. Zeg, heb je dit al gehoord? De Daltons hebben tegelijkertijd de bank in Rochester en Mayfield begonnen. Ze waren dus op twee plaatsen op hetzelfde tijdstip? Ja, dat bedoel ik, ja. Wauw, dat is pas een stunt. Huh? Waarom heb ik daar niet eerder aan gedacht? Ze kidnapten de Loonies en vormen twee teams. Hé, hey, ik krijg nog een dollar van je. Wisselgeld is voor de kinderwagen. Wat ben je aan het doen, Joe? Ik schrijf een stuk voor het theater. Zeg, ik wist niet dat jij kon schrijven, Joe. Zo. De verschrikkelijke dood van Lucky Luke. Stuk in twee bedrijven door Joe Dalton. Wat jammer. Ik wou dat ik had leren lezen. Is er ook een rol voor mij, Joe? Ja, Averill. En wel een hele grote rol. Oh, wat fantastisch. Ik wilde altijd al acteur worden. Hé, hey, idioten. Zijn jullie klaar? Jazeker. Kijk maar eens. We stoppen, jongen, thuis, Lucky Luke. Averill, grote suffer, stop dat pistool weg. Het is een masker van Lucky Luke. Masker? Weet je het zeker? Kijk nog eens goed. Te zijn of niet te zijn, Lucky Luke? Dat is de kwarktuin. Averill wordt elke dag idioter. Oké, genoeg tijd verspild. Let's get this show on the road. Als ik die Lucky Luke ooit te pakken krijg, dan pop ik hem vol met lood. Hou op, man. Dat is geen acteren.
Niet zo slitsen, man. Het is ondraaglijk. Dat is aangeboren. De natuur wilde het zo. Niks aan te doen. Geen Dalton heeft ooit geslist. Een Dalton zaait angst. Hij terroriseert. Ik zal het even voordoen. Als ik die Lucky Luke ooit te pakken krijg, dan pomp ik hem vol lood. Oké, en nou jij een keer. Als ik die Lucky Luke ooit te pakken krijg, dan pomp ik hem vol met lood. Handen omhoog, lelijke boeven. Kom op, sla meteen op zijn kop. Huh? Hier, pak aan. Nee, niet zo. Je moet je hart in die klap leggen. Je moet hem keihard slaan. Ga uit de weg. Kijk zo. Dat voelt goed. Daar klapt een boef van op. Weg, gemeene boef. Hoe was ik? Deed ik het oké? Echte gek. Ik ben diep ontroerd. Oké, nog een keer van de top. Probeer er plezier in te krijgen. Lucky Luke, tweede bedrijf, scène 17. Dit wordt het klapstuk. Joe, is dit echte dynamiet of is het van dat toneelspul? Averill, hij is briljant. Er zijn hier twee stadjes in de buurt die nog niet zijn leeggehaald door de Daltons. Barkville en Clarkville. We gaan de heren hier dus gewoon zitten opwachten, ouwe jongen. Mensen, wat een feest. De Daltons, Bruce, hebben de postkoets en de posttrein op precies hetzelfde moment overvallen. Nummer 10 van een serie onverwachte en snelle duo-berovingen door de Daltons. De Nationale Jericho Bank werd op hetzelfde tijdstip overvallen als het Missouri Goudtransport. De Daltons pakken hiermee officieel de titel van snelste bandieten van het Wilde Westen aller tijden. En zijn inmiddels bijgeschreven in het Guinness Book of Records. Welkom in Barkville, cowboy. Ik wil graag 3 blikken Beenham. Ik zei 3. Als je de 3 koopt, dan is de 4 gratis. Waarom wil je die 4 niet hebben? Omdat ik een hekel heb aan 4. Wat doen jullie hier nou? Jullie zouden de bank in Clarkville beroven. Dat heb je mis, Joe. Nee hoor, wij zouden Barkville pakken. Waar zijn we hier? Barkville. Joe maakt de blunder. Ik maak nooit blunders als ik een fout maak. De loonies naar voren en de maskertjes af graag. Hup, smeer hem. Kom op, jongens. We gaan weer terug naar de Noor. U bent er helaas ingelopen, meneer Luke. Heel tragisch, maar we hadden absoluut geen keus. Laat je blaffen vallen, Luke. Ga je knippen en scheren. Ja, en nu ga jij en de heren Looney een privétoneelstuk voor ons opvoeren. Oh, het spijt ons zo, meneer Luke. Dit is vreselijk. Hou je waffel nou eens, Jozef. Bereid je voor op de rol van je leven. De executie van Lucky Luke. Wij zijn artiesten, meneer Dalton. Geen huurmoordenaars. Wilt u ons soms weer eens laten dansen? Ik haat die acteurs. Maak dat jullie wegkomen, maloten. Het is namelijk veel leuker om dit karweitje zelf op te knappen. Ja, waar is Averill? Geen idee, hij stond hier net nog. Averill! Averill! Ik ben hier, Joe. Averill! De dood van
Lucky Luke. De rol is op mijn lijf geschreven. Ik heb me heel grondig in deze rol verdiept. En ik, alleen ik kan deze rol als geen ander spelen. Ik ben 10 keer beter in deze rol dan Lucky zelf, dat zei jij ook Wat al. Wat heb je dan gedaan met de echte Lucky Luke? Nou, laten lopen natuurlijk. Hij heeft plechtig beloofd dat hij ons niet zal arresteren. Ah, ik vermoord je! Ik vermoord je! Helemaal niet gerepeteerd, Joe! Jullie mogen dit familiedrama straks in de gevangenis verder uitwerken. Dit kan niet waar zijn, dat kan niet waar zijn. Ik haat hem, maar die ellendeling heeft alles weer verpest. Dit is waar wij als de Daltons roepen. Tot ziens maar weer. Eerst de Daltons en een week later de Jesse James bende. Dit is geen beste week. Maar die Jesse James bende bestond toch maar uit 2 leden? Misschien zijn dat wel de neefjes. Dit is alles wat we hebben. We zijn blut momenteel. De Looney Broertjes. Wij doen hier van u een van onze gevierde dramatische interpretaties, de Jesse James bende. Jullie grappenmakers hebben ons geruïneerd. Wacht maar eens even. Nee, we zijn de entertainers. Nee, we zijn entertainers. Artiesten worden niet gewaardeerd. We gaan hele andere dingen doen. Maar wat gaan we doen? Weet ik veel. Op spraakles misschien. Joe, mag dat masker nu af? Ik heb het warm, hoor. Nee. Ik zie Lucky Luke graag naast me staan. Daar knap ik echt van op. Wat een avontuur weer, hè, Jolly? Ik word liever even gewaarschuwd voor een dubbele dosis Dalton broertjes. I'm a full lonesome cowboy.